Want die heeft er een chaos van gemaakt de afgelopen tijd. Echt niet normaal. Ik heb gelijk weer een pakket binnen. Niks kan doen elke keer. Echt. Het is gewoon echt verschrikkelijk. Wel trots. Het is vandaag donderdag en ik heb nog 2 dagen voordat ik weer ga af. Ik kan echt niet wachten. Ga je naar me? Ja. Ja, en ik ben jouw brood aan het maken. En ik heb ook al een stukje gedaan. Dat had je al een stukje gedaan. Nou, praat eens nu in zo'n toon. Oh mensen, ik ben zo niet gemaakt voor deze kou. Mijn robotje is er nu ook niet aan het doen. Echt, oh, verschrikkelijk vind ik het. We gingen samen fietsen, alleen toen kwamen we Mila met haar vader tegen en de vader moest door naar zijn werk op de fiets en Mila was lopend, want die wordt dus na school door iemand anders weer opgehaald, dus dan schiet het niet op als ze de fiets bij zich heeft en dat doe ik natuurlijk ook heel vaak met de meiden, maar we waren verlopen aan de late kant, dus Mila achterop de fiets van mij. Want dan kon de vader fietsen, die heeft geen bagagedrager. Die heeft een sportfiets. Zelf fietsen, dus ze zijn heel snel school gefietst. En toen waren die meiden heel mooi op tijd. Oh, ik word gek van dit ding. Dit is dus waarom ik hem aanzet als ik de deur uit ga. Maar echt, in die snijdende kou. En dan sta je nog bij het raam te wachten om even te zwaaien. Echt... Ik ben bevroren. Ik heb wel gisteravond nog een hele to-do-list voor mezelf gemaakt. En ik heb vannacht wel redelijk geslapen. Dus ik ga eerst dit zetten en dan vast 1 of 2 dingetjes doen. Dat is meteen toch nog te heet. En dan wil ik echt vandaag die hele lijst afkrijgen van wat ik wil doen. Dus ik hoop dat me dat gaat lukken. Ik denk dat ik eerst de vaatwas moet doen. Die is ook schoon. En dan even lekker opwarmen met thee. Ik kan wel merken dat ik vandaag iets beter geslapen heb, want ja, ik voel me wel weer wat energieker. Ik heb allemaal wasjes gedraaid en allemaal zooi bovenop geruimd, verder de kamer nog een stukje verder gedaan. Want die heeft er een chaos van gemaakt de afgelopen tijd, echt niet normaal. En even nu de dingetjes van mijn to-do-lijst afhalen. Ik heb gelijk weer een pakket binnen. Ik verwacht er ook nog 3 en er was 1 bestelling. 2, ik weet het niet meer. Uit mijn hoofd dan. Deze, want echt, ik vind het constant zo koud. Het zijn van die kussens tegen tocht. Want we moeten nog wat dingen met de deuren doen. Om het te isoleren daar. Alleen dan moet het er allemaal uit en het werkt er allemaal even niet mee. Dus dat willen we van het voorjaar doen. En dit is sowieso gewoon lekker om te hebben. Dus ik hoop dat dit een hoop kou gaat bijhouden. En anders kan je ze ook op andere stukken in het huis laten gebruiken. Maar voor nu, voor het stukje waar dus echt heel veel kou door naar binnen komt. En ze zijn echt heel zacht en grappig. Je kan er ook nog gewoon mee slapen. Dus mochten ze ooit geen nut hebben voor de deur, is het misschien een leuk slaapkussen. Sarah was hier net nog gezellig. En, oh, nee. Ja, dat is een beetje ver ingezoomd. Maar Ser wel, soms niet in beeld. En nu ga ik nog heel even snel met mijn to-do-lijst verder. Want ik nog wat af heb voordat ik ze er moet gaan ophalen. Ik ben al eventjes thuis. Alleen, we gingen uit school, toen moesten we heel snel even wat wegbrengen en wat bij de supermarkt halen. En zij kwam de buurmeisje tegen, dus die wilde buiten spelen. Dus dat is ze gelijk gaan doen. Alleen, ze staan echt elke 2 à 3 minuten voor de deur. En wat dus resulteert in het feit dat ik letterlijk niks kan doen elke keer. Echt, het is gewoon echt verschrikkelijk. Dus ik heb nu gezegd, nu is het echt klaar. Ik zeg, in noodgevallen kunnen jullie aan de deur staan.
Jullie hebben alles gehad en gedaan, dus het is nu even afgelopen. Dan kan ik ook weer even wat doen met mijn leven. En het is ondertussen al tijd om eten te gaan maken. Maar eerst even alle kerstlampjes aan. Ik vind het altijd zo gezellig als het allemaal weer aanstaat. Nou, overdag zet ik ze uit. Sommige mensen zetten ze aan dan, maar ja, dan zie je het eigenlijk toch niet echt. Dus het geeft zoveel sfeer. Ik vind het echt helemaal leuk. En eigenlijk wil ik nog gewoon een paar kerstlampjes, dat ik echt alleen maar kerstlichtjes aan kan doen. Maar ik kan geen leuke echt vinden, naar mijn zin. We zaten net Penosa te kijken. Alleen toen moest Marco even de deur uit. Dus ik denk gelijk de laptop erbij. Even editen. En als hij zo terugkomt, dan kunnen we verder kijken. Ik dacht eigenlijk, ik doe alleen vanavond even heel snel die edit. Mijn camera wil niet blijven staan, waarom niet? Maar ik denk, dan kan ik nu ook gelijk nog even wat foto's uitzoeken. Of dat doe ik gewoon wat later. Maar ik ga altijd vroeger naar bed, maar nu moet ook veel vroeger eruit. Dus, en wie is wat dat betreft meer ochtendmens dan ik? Ik ga weer redelijk op tijd naar bed. Wel trots. Het gaat best wel goed deze week ermee. En dat is toch wel een dingetje wat ik beter wil gaan doen. Ook een beetje een voornemen voor volgend jaar misschien. Ik ben alles aan het opruimen en dan ga ik lekker mijn bedje in, want ik moet er morgen gewoon weer vroeg uit. Dus ik wil de vlog afsluiten. Ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, vergeet dan niet hieronder op abonneren te klikken. Dan zie ik je morgen weer. Doei doei!